een sukkel, waardeloos, flikker, nicht. Ik lode echt heel erg dat wat de meesten niet zijn. Dus dat ik famkesachtig wie, homo, stom. Ja, dus op die manier dacht ik om mezelf. En langzamerhand, zeker toen ik naar de middelbare school ging, ja, werd dat alleen nog maar erger. Want ik heb een aantal keren langs de zitkoelen in de squallen rennen en jaren, homo, flikker. Maar er zit een grens. Op een gegeven moment, tenminste ik hoor het op een gegeven moment niet meer aan. Dus ik bedacht alle trucjes om die situaties mee uit te gaan. Nou, dat is echt zo stressvol. Dat is gewoon, daar ben ik heel erg mee bezig. Ik ging geen vrienden, ik ging mijn coming out net gewoon, dus ik had geen idee hoe mensen reageren zo. En ik dacht dat het echt al enkel negatief was zo. Dus, en dat ziet alle keer in mijn hollen, dus dus heel veel ontzettend volle stress. En op een gegeven moment mat dat ergens een keer uit. Maar ik wist net hoe of waar. Dan is de gedachte van, nou ja, hoe kan ik dit stopje? Ja, dan is er mogelijkheid de dood. Ja, ik bedacht, hoe kan ik dat ontwaan? Wat voor mogelijkheden binnen om daar uiting aan te gaan? Ja. En toen is er van alles door mijn holle flits. Ik zou me nog zelf daar zitten. Ik zit op school in Boetenpost en wie vlakbij een treinstation. Dus ik dacht, misschien moet ik maar van de trein springen. Maar ik hier daar de moed ik net voor. En toen dacht ik, dan mag ik maar naar mijn decaan. Werd ik al contact met hier. Ze jedde me, ze zegt me en ze hier trots dat het serieus weer. En toen is langzaam, beetje bij beetje, is er een verhoring kwam. We zijn in de Mellereet en in Beppe wennetje. En ja, als Ian eigenlijk wel altijd van mij ik een verschil maken had vroeger, dan wie mijn Beppe dat. En ja, dat is zo ontzettend belangrijk voor mij West. Ik ben heel erg blij dat ik dat nou nog zien Beppe Zezen ken, dat hij zo belangrijk voor mij is. Je wist dan wel wat van deze foto's? Zeker. Kun je dat nog herinneren? Dat kan je nog herinneren. Ja. Mooi hè? Ja. Wat wie je Chris van Jonkje vroeger? Heel lief jonkie. Maar toen gingen we naar de grote squallen, hè, of tenminste naar het Raus gelezen. En dan fietste er hier altijd wel. En wat ik wel eens in mijn man zei, hij is net gelukkig. Hè? Dat vernam ik wel aan. Lieve. Als we een beetje alert trouwen was in, hè? Dan hebben we er meer op tasje van. Ja. Daar ga ik het nooit mee. Beppe wie natuurlijk wel van mij in die vanaf het begin van al iets oorsdier. Want toen ik 4 weer, toen kreeg ik een poppen van ons Beppe. En dat vond ik echt heel leuk, want dat wou ik heel graag. Ja. En als we weer omshowen naar die tijd, dan wie dat wel heel atypisch, zeg maar. Dat is heel ongewoon omdat het waren om een jonkje een poppen te gaan. Dus dat vond ik wel heel bijzonder. Waarom net? Ja, daar zeg ik niks in. Ik zei tegen hem en ikzelf, ik ben het is al aardig wat keer aan het verhoezen en die pop is een keer mij de verhoezing voltrekken of voltjong, ik weet het net. Maar nee, die is er net meer. Ja. Maar de herinnering wel. Ik werk nu een dag in de week bij 113 zelfmoordpreventie. Mij als doel om eigenlijk in Nederland op de kaart te zetten dat homo's, lesbiennes, biseksuelen en transgenders volle vaker nadenken over zelfmoord als oren. En het belangrijkste is eigenlijk nou om het taboe eruit te helpen. Ik geloof heel erg dat praten helpt. Dat heeft mij in ieder geval heel erg geholpen. Ik kom mijn eigen gedachten te ordenen en soms dacht ik heel irrationele dingen voor. Namelijk dat het altijd een tabloe is. Ik omdat ik geen referentiekader hier. Maar het is al je oors ran. En ik hier nooit dacht dat ik 20 jaar later dit verhaal je vertellen zou. Het is ook heel belangrijk dat, denk ik, dat iedereen weet dat 113er is. Ja, omdat het uiteindelijk een verschil met je kan.